de verschillen van een mam en een pap hebben. Mam, ik ga naar Frank toe. Goed. Ja, maar Jens, ik moet morgen werken. Ik moet weer om 6 uur op. Waarom moet het altijd zo laat? Jo, prima. Ik weet niet, ik woon me een beetje ook in het vervelen. En omdat ik hier in Limburg woon, is het vooral het Limburgs kallen. Hey, hallo? Anne, hoe gaat het? Anne, wat is er gebeurd? Anne. Ik kijk heel veel in de reacties en er is heel veel gewoon een stukje herkenning echt terug. Mijn moeder is ook zo, of ja, dat is het leuke. Moest Jens nu in een zwalm overnagen? Jens. Oh, dat is vrij. Ja, dan blijft ze maar liggen.